een dagje op stap met de Haarlemse band Cheesy. In deze camper toeren zij al door heel Europa. Maar vandaag blijven we lekker dicht bij huis. We gaan naar het Witte Theater in IJmuiden. Hey, ik ben Annemieke en ik doe de merchandise voor Cheesy. Ik ben Michel en ik ben de bassist. Ik ben David en ik drum. En? Ik ben Gabriel en ik doe de licht. En dan hebben we nog twee mannen voorin achter het stuur. Goedemorgen. Ja, hey Koen. Hi. Jij bent de zanger van de band, hè? En Rick aan de andere kant. Wat doe jij in de band? Autorijden. En? Gitaar spelen. Waar zijn jullie allemaal zo'n beetje heen geweest met deze camper? Naar Italië, van noord naar zuid. Naar Tsjechië, Slowakije, Hongarije, België, Duitsland en Nederland natuurlijk. Allemaal optredens? Allemaal voor optredens, ja. Rick, wat is Cheesy precies voor band? Een metalband, maar ik hoop in ieder geval en denk dus ook dat hij een wat ander soort humor heeft dan andere metalbands. Waar, ja? Zeg maar, wat is er anders aan? Nou, we zijn redelijk melig en dat durven we ook wel te laten zien hoe melig we zijn. Het is een beetje een lichte humoristische metalband in plaats van al het zware grove. Ja, precies. Teleurgesteld, boos inderdaad. Het zijn we allemaal ook wel als we dat echt zouden willen. Alleen hebben we geen zin om dat in onze muziek te verwerken. We vinden het veel te leuk om te doen. Dus nu eerst uitladen en dan zo meteen soundcheck. Blind. Onhandig. Onhandelbaar. Ik ben wel de eerste die in de camper heeft geleid. Die mag de echt niet. Koen, ik zie jou nog niet zoveel doen, hè? Dus ik heb net dat ding naar binnen gereden. Ik heb die blacklight al naar binnen gebracht. En ik ben altijd ook boordvoerder in de zaal, zeg maar. Dus ik heb al even met de techniekers gesproken. Kijk, als is geregeld. Ik ben als bandoudste draag ik de verantwoording. Waar komt die naam Cheesy nou vandaan? Er wordt heel geheimzinnig over gedaan. Oude bassist. Lang geleden. In een rijkje ver vandaan waren de oude bassist en de gitarist werkzaam de kaasafdeling van het Nederlands grootste supermarkt. Okay. Thank you.
dat ging? Ja, ja, hartstikke leuk, man. Ja? Ja, jammer vooral die fouten van Michel, maar voor de rest goed. Hoe ging het, Michel? Ja, ik zat er niet helemaal mee. Precies 4 weken.